te zien. Dank u voor de uitnodiging. Dank u voor de uitnodiging. Dat is een grote eer. Veel dankbaarheid. Dat is. Die mensen hier? Zijn wij hier? Wil je iets zeggen? U bent de jongste? Er is nog één jongere. Dat is de jongste. Je ziet er iets ouder uit, maar... Zo, ja. Dat is de moeder. Ik vind ook één grote eer hier aan het zal wel zijn. Ik weet dat het zwaar is, hè? Het is een zware periode. 18 uur vasten. Ja. Maar blijkbaar is het een moment ook van verzoening. Ja. Want hij verbrak altijd zijn vasten met melk en dadels. Ja, dat is al een traditie die al 14, 15 uur meegaat. Jij moet nu even spelen, joh.